Waar het kruispunt in Kalmerswaag stekt, had er misschien wel station. Een speciale BM. We kregen de vraag als gezamenlijke kerken om iets uit te dragen bij Pinkster. Als een gezamenlijk initiatief. Toen is daar de vraag bij de kerken rieden derlijn dat we iets zichtbaars dwang horen. Wie had toen een BM betocht. Een BM die de vruchten uitdragen kan van Pinksteren. Die BM is maken door een gemeentelid, Bert Keizer. Wij binnen Mijlkoor start en gaandeweg het proces kwamen er steeds meer mooie ideeën die we uitwerkt hebben. En de ideeën binnen maken aan de hand van deze witte BM. Toch houten appels erin te hingen met de vruchten. Er is toch squallen het initiatief jong om een dood te maken. En die dood komt direct nog in te hingen. Verder is er een interkerkelijke jongerengroep geweest die had harten maken. Die hing je direct in van hout, die door de vrucht gaan. Verder hadden Pieter Knijf een boekje geschreven. En in dat boekje hebben we een inlegveld in. Met alle jaar invulstrookjes dat mensen thuis een bemoediging gaan kennen voor een gemeentelid, voor een dorpslid, voor iemand die ze een steuntje aan willen. En dat maken ze hier in deze BM hingen. En daar staan plastic poetjes, lintjes kleer. En dan kunnen ze dat erin hingen. En we vinden het resultaat heel mooi tot nota. We hopen dat er nog een hele grote dorpsgenoten iets in deze BM hingen zullen, zodat we elkaar bemoedigen mee in deze tijd. De BM zit er tot 28 mei, dus dat zal lang kunnen mensen wat in de BM hingen.